Ik denk ik dat voor je hem even een spronkje in het tiert. Dus Tiroler jurkje. Gabber. Ik ben in Ljout, bij de estafette. Dus we even zien dat hier nog wat leuks te vinden is. Kringloopvlog? Kringloopvlog. Ja, wil je mee? Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik hier een skoffertje te bek, hier ik het over een Oktoberfest en een foute party. En bij een Oktoberfest is natuurlijk zo'n mooi jurkje aan, zo'n Oostenrijks-Duits jurkje. En bij foute parties doen we als de New Kids, van een beetje als gabbers, zeg maar. Nou ja, dat ging al even vanwege corona net terug. Maar de corona is zo goed als voorbij. Laten we het daar een beetje op horen. En het gaat weer aan. Dus ik moet even zien waar ik al het spul bij heb. Ik hou een pinnetjes opzocht. Ik zet hem even hier al. Even zien. Ik had een hele mooie broek voor mezelf. Ik maak er ook nog een topje bij, maar ik maak aan even ziekje. Maar ik ga hier nog 2 tassen. Misschien zit er hierbij. Oh, pietenpakjes. Nou, dit is er net hoor. Ik ga er toen al je bilken terug en net weer naar Sjoen. Dit is het Après-ski Tiroler Friese vlaggenpakje. Nou, die moet zo even uitwasken. En ik denk dat er iets in aan worden moet, want ik ben een beetje smeller. En dan even lekker strutsen. Maar ik ben al lang blij dat ik hem weer voel. Want die week toen kwijt. En dat vond ik echt super sneu. Want officieel is dit het printje. Maar Boukje en ik hier beide dissedroeg in de maken. Dat het een beetje Friese vlagachtig is. Cool. Ik heb me alleen passen trouwens. Even zien hoe er nog past en hoe en wat. Kousen hier erbij. Deze kousen bij voor Jelke. Hoedjes. Kun Jelke maar kiezen. Zwart of groen. Jelke zien mooie broek. En Jelke krijgt tussen blouse erbij, jongen. Ik mijn Friese vlaggenprint. Ik even het wasje. Ik ga nog golven. Ik weet dat de hints die er al in. Valt mij net, maar. Oh, nog lietse kousen. Ja, ik kan kiezen. Of die man hier misschien ook wel wit. Ik heb reden kousen. Nou, maar even zien wat het mooiste staat. Top. Ik zal nog even zien dat ik hier een topje en een jasje bij het gabberpakje. Dus ik zal nog even op ziek. Ik heb wel een jasje gevonden. Het is net het jasje wat ik zag. Oh, het is altijd hetzelfde maar meer. Hè? En meer reden tapje koek ik het vinden, maar ik heb wel een paar zwarte eventueel van. Dus dan wil het eventueel gewoon zwart. Dat past er ook wel bij. Ik moet alleen nog van Jelke heb ik wat besteld. Dus ik hoop dat het op die het binnen is. Ja, ik hier toen ook al wat leuks joh, maar dat wie net trok in. Ik denk van lid maar, omdat het toen eerst net trok in. Dus ik hoop dat het nou op die het binnenkomt. En van vakken heb ik nog wat besteld. Dus ik moet aanstaan nog wat. Ljout heb je tweede schoenen voor die sneakers. Dus nou ja, komt vast clear. En ik hoop dat ik dat orenjasje en dat tapje nog vind. Dat weer wel heel leuk. Dat is zo'n reet sporttapje. Die past hier wel heel leuk bij. Maar ach, nou ja. Ik zal het Tiroler jurkje even passen. Even zien hoe dat erbij hangt en hoe altijd ik innam worden wat. A few moments later. Nou, ik had hem aan. En hier is mijn zo te grut, maar er zit aan de achterkant hier een touwtje dat ik hem strakker lokken kan. Dus op zich denk ik net eens per se dat ik hem in hoef te naaien. Dus wel even een uitwasje. Hier roept een beetje muffig, een beetje zolderachtig. Maar nou, dat is toch schattig. Ik maak wel heel wat lightje om het contrast. Want nou ja, zo van Tiroler jurkje naar gabbertje. Dus ik denk ik dat voor je hem even een spronkje in het tiert. Dus Tiroler jurkje, gabber. Ja, oké. Nou ja, ik hier er dus nog een reëel tapje bij, maar iets zwart kan ik wel. Spartskoekje bij en dan strakke stut in, denk ik. Of een vlecht. Zo wat denk ik. Nou, ik ben in principe compleet. Alleen van Jelke maak ik dus nog een gabber outfitje. En dan was een krijt Jelke dissel en dan vind ik bijvoorbeeld op uit. Ja, de Tiroler kleren gaan in de wask. En dan kan ik die al even leuk strikken. Vet serie. En dan de basis is er. Lekker. Ik boei hem nog even
Oh, er rijdt een hele grote vrachtauto langs. En Jeske zit ik zo te zien van... ik wil je nog even een lietse update, Jan, hoe het mij gaat. Nou, op zich eigenlijk best wel heel goed, gelukkig. Ja, ik ga nog wat verdere bloedonderzoeken en nog wat urinetesten doen. Maar ja, het voornaamste, de internist zei het voornaamste was toen gewoon last van had, is waarschijnlijk gewoon echt in bloedarmoede. En ik slik nou natuurlijk al, dit is de 6e week. Ja. Ijzertabletten en Floradix. En ik merk echt dat mijn energie wel echt weer weer omkomt. Wat er echt aan helpt, is denk ik dat ik de oral weken net spuit ha en het eten dus goed binnenbleun en ik weer wat meer dwarren te eten. Daardoor. Ze nou dan wel een beetje misselijk nog, dus nou wel in etappes wat meer. Maar best wel een soort eten we binnenhouden ha. Dus ik zal anders zijn op een weeskast staan dat ik aan kan ben. Ik denk het wel een beetje. Maar ja, van eten krijg je natuurlijk ook weer energie. Dus ja, steeds maar bent dan de eerste tabletten of is het dan het eten? Ik denk een combinatie van beide. Maar in ieder geval, ik voel me dus een stuk knapper. Ik probeer je wel om elke dag wel even meer rustmomentjes te pakken. Dus of moi zegt een fanatiek iets van, of midjes, net beide. En vaak het ildo even light, ik even, nou, ik al is het alleen maar in een boekje lezen of even op een bank. Of even een knipperke, maar wel meer momentjes rust te pakken. Ik merk wel dat dat nog wel nodig is, maar ja, voor de rest, ja, happy. En ja, ik werd een beetje het vertrouwen weer van, oh oké, ik wil weer wat beter. Op een gegeven moment weet het alleen nog maar dat het minder werd. En dan begin je toch wel heel wat te twijfelen. Dan wie ik ophoud met de borstvoeding en ik wie gezond aan het eten. En ik denk van, hé, wat maakt nou nog meer dan om fitter te worden en energie te krijgen? En nou, dat werkte toen net, maar ja, ik ken ook sinds dat het echt vooruit gaat. Dus dat is echt heel superleuk. Ja, ik wou eigenlijk alle normale dingen nou wel weer oppakken, leuke dingen aan gaan. En ik werd, nou ja, echt met de chitslag, ik werd wat actiever worden. Dus er zit van alles in het verschiet. Na je week hebben we even weer een bespreking waar we al je nog dwaan. De vestjes liggen nog natuurlijk op een planken. Dat had even op een stoplijn, maar nou ja, dat wil ik heel graag oppakken. Dus echt weer een beetje, dat is weer wat plannen is. Dus dat is wel heel erg leuk. Dus dat wil ik je toch even zeggen dat het goed gaat. En dat ik vol goede moet de volgende periode ingaan. Het mooie waar komt eraan, dus dat doet echt heel veel goed. Ja, ik ga er weer nog in. We beginnen weer voor. 4 juli op de planning. Ildo die hier nog een crashmaanden te goed. Dus die is nou naar de crash, dus dat is wel lekker. Kan ik thuis lekker even ompielen. Zaken naar squallen. En van de middag heb ik op zich niks op de planning. Ik maak alleen nog van de morgen even dus om een paar gimpen die ik via Marktplaats kocht heb. Voor de rest van de middag niks op de planning. Dus even zien het zaken water had of net. Of, nou, we zullen het wel zien. En het is nou een beetje miserig. Dus als het van middag droeg is, wil ik graag boeten nog even. Ik vind het wel lekker om boeten in om te pielen. Ik al eens maar een paar ruten of even een blomkesplantje of even wat opromje. Even lekker boeten is altijd goed. Ik doe nou eerst een bakje koffie en dan smiet ik nog even wat wasker in. Nou, dat bespaar je Jim. Daar hingen hier al je leuke spiekerbroeken. Die ben skin. Dus ja, een beetje dat soort klusjes. Wat huishoudelijke taken. Ik ben wel benieuwd. Ga je met alweer feestjes in de planning? Want nou, we hadden dus een... het heet nou net meer Oktoberfest. Het is al lang in oktober weer natuurlijk. Maar après-ski party heet het. En we hadden dus een foutenparty in Kattenbra. Die er net meer is. Kattenbra is vanzelf, maar er staat een grote tent. En foutenparty gaan we als de New Kids. Maar hij je me wat in het verschiet om te zeggen van ja, eindelijk weer. Dat, nou ja. Oeh, ik ga nog iets heel leuks trouwens. Mijn zwerger en mijn heid ben echt heel wel gek van de Rolling Stones. Ik vind het zelf echt super te gek. Maar nu komen ze natuurlijk in de arena. En trompegeroffel. Wie heeft kaarten? Yes! Nou, dat is natuurlijk wel, ja, once in a lifetime. Want die man ben echt wel op leeftijd. Maar ja, ik wil gewoon super verbijsteren dat ik een kaart bemachtigen kan haar. Terug hun, want hun hadden achter de computer zitten. Maar ja, dat is wel echt uniek. Dus dat is ook nog iets wat ik echt naar uitzien ken. De Rolling Stones. En dan mijn hele groep gaan we in een busje. Dus ja, machtig. Dus dan neem ik je echt wel even mee naar Mick Jagger. Maar al die leuke dingen in het verschiet. Dus we maken er een hele mooie Mighty en december van. Hey vriend, zit maar zitten. Zitten. Oh, lekker. En voorzitter.
Nou, ik zal naar mijn auto en dan ben ik op naar Ljout. Ik heb hier een scorf besteld via Marktplaats voor de Foute Party. Per echt Nike's. En ik dacht, misschien ging daarna nog wel even los de kringloop. Misschien daarna wat vind ik voor de Foute Party / Oktoberfest après-ski party. Dus nog even los de kringloop. Dan ben ik toch in Ljout. Nou Jus, lekker bootje. Nou Mattie. Nou, de eerste buit binnen voor Fokker of Jelke per sportscom. Pling! Of ik op naar de kringloop. Ik ben in Ljout bij de estafette. Dus we even zien of er nog wat leuks te vinden is. Kringloopvlog? Kringloopvlog? Ja, wil je mee? Een kringloopvlog. Nou, even zien wat ze hier al echt doen. Ik ben eigenlijk op zoek naar de clean dealing. Maar ik krijg wel even tussen de oren dingetjes strungen. Waar weet je nou wat nog? Even zien of er nog leuke puzzels of speeltjes binnen. Valt ook niet in de smaak. Ik is echt van per cent leuke speeltjes krijgen. Ik hoop dat dit wat compleet is. Meestal wordt het wat gecheckt. Een bak vol. Dus ik ben goed slager. Dus ik nou toch maar op naar de clean. De keuze is reuze. Tja, die nog een hip briltje tussen zit. Zal ik een beetje iemand van die groene glasjes wijzen dan? Zag ik je net tussen zitten, helaas. Ik ken haar net super slag. Ik heb wel wat voor Ilse. Die zag nog een veelroze hemdje. Die hak en een ketting van Jelke. Maar nou ja, er is hier nog een kringloop in de buurt. Misschien dat ik daar nog krijg even. Tja. Nou, qua clean heb ik dus alleen nog deze. En nou, en dus kon natuurlijk. Maar ik hier echt superleuke puzzeltjes spul. Deze voor Ildau. En een kinderbingo. En nog een puzzel voor zaken. Nog een puzzel voor Ildau. Een soort van trein, weet dat. En ik zeg, deze krijg ik nog. Wie, wat, waar. Lijkt me wel heel leuk. Oh, nog hier. Oeps. Fjouwe puzzeltjes voor Ildau nog. En we hebben wat nice in de kast. Oh, wat hak je er al hierop? Oh, sorry jongens. Zo, sorry. Dus al die leuke nieuwe puzzels en spultjes. Ik ben benieuwd. Ik vind de band altijd wel mooi. En weer wat nice. En dan, ja. Kinderen weer wat oors voort. En dan weer wat nice. Misschien weer wat spultjes die wel hier weer uitlenen aan Afina of Ilse. Had die weer wat oors? Heb je weer wat nice. Nou, qua clean ben ik dus nog net echt helemaal slager. Dus ik ga nog even naar de orenkringloop. Hier in de buurt moet nog hier wezen. Nou, en onder het mom van nou wie het al binnen, ging daarheen. En daar al je clean. Dus ik zal er even tussen struinen. Dat is correct treffen altijd. Nou, ik ga nog een soort van bomberjasje voelen en een ketting. Voor de rest net heel vol. Ik struin nog correct even, maar van mij heb ik de clean al je gewoon. Dus ach, ik ga altijd iets. En ik ga natuurlijk ook altijd thuis, dus we komen er vers. Het wordt vers mooi. Zo. Nou, al met al ben ik redelijk slagen. Ik heb vooral alweer speeltjes en puzzels van de band gekocht. Echt leuk. Maar ja, ik hier wel iets meer verwachten, maar ach, het mag de pret niet drukken. Jelke appte me nog dat ik nog een bouwlampje voor hem ophellen wil. Dus die zit ik dan ophellen en dan ga ik weer op. Ik ben weer thuis en dan win ik nog 2 pakketjes binnenkant van spul wat ik bestellen hier. Besteld hier, jongens. Dus ik laat je hem even zien. Ik hier dit van de Monel Shillitten. Squon ga ik ophellen. Gel, kijk me hier helemaal strak achterover. Een strakke stut of vlecht erin. Ik kan nog een topje voor. Ik hoop meer reden nog te vinden, maar deze vond ik wel cool van Australië. Wel echt het gabbermerk. Nog een soort van bomberjekje ik vond. Een roze shirtje voor Ilse. Kettings voor de man. Ja, eerbeltjes. Ik ga heel veel gatjes. Ik ga nooit wat in. Dus ik dacht misschien kan ik er wat doorheen prikken. Het zal wel net heel fijn mee vielen. Nog wat snorkers voor de man. Een trainingsbroek. En een heel mooi shirt. Dus ja, ik denk dat dit al wel een heel mooi setje is voor Fokker. Dus dan is die eigenlijk ook al compleet. Dus het gaat best wel, toch nog wel goed. Ik ga natuurlijk al je leuke spultjes halen en puzzels. Ik ga nog even een pakketje halen voor Fokker.
Want wij zijn het weekend voortwest naar Texel en toen het vakken op Ujeske past. Super lief. Maar even een liets kleinigheidje voor zien hoe die zocht. Even als bedankje. En natuurlijk de lampen voor Jelke. Dus ik ben echt heel erg tevreden. Ja. Nou ja, ik ga hem uit mijn om in toch nog de feestjes die het eerst ook in zo'n. Het Tirolerfeestje en de foute party als gabbers. Ik heb van alles op beeld gezocht. Ik ga er echt super volle nacht in. Ik ga nog leuke dingen voor de bandvoen. Nog even een presentje vervakken. Dus weer een hele mooie slaggerdij. Ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtonk omheen. En via het net de Chill app te downloaden voor op je tablet als telefoon. Om een nightshitsvlog. Woehoe!